Dit is het verhaal van Orpheus en Eurydice. Orpheus was de beroemdste muzikus van de oudheid. Hij speelde prachtig op zijn lier en zijn stem betoverde de vogels in de lucht en de dieren in het veld. Als hij speelde, gingen ze rondom hem zitten en luisterden ademloos. Orpheus was verliefd op Eurydice. Hij zong allerlei prachtige liederen voor haar. Zij was ook stapelverliefd op hem. Ze trouwden met elkaar en veel goden van de Olympus waren op hun huwelijk aanwezig. Ze vonden een mooi huis aan de voet van de Olympus en het leven lachte hun toe. Terwijl Orpheus op zijn lier speelde, ging Eurydice boodschappen doen. Op de terugweg liep er een man achter haar aan. Die deed heel vervelend. De man ging steeds sneller en kwam naar haar toe. Orpheus! Orpheus, help me! Orpheus legde zijn lier neer. Was dat de stem van zijn vrouw? Eurydice had van schrik haar mand laten vallen. Die enge man was al heel dichtbij. Ze rende zo hard ze kon. Help me! Help me! Orpheus rende op het geluid af. Eurydice rende zigzaggend over het veld. Bij een klein beekje struikelde ze. Bij de sloot lag een adder en die beet haar onmiddellijk. Eurydice slaakte een gil. Orpheus was bij haar gekomen. Van de man was niets meer te zien. Maar hij zag wel dat zij achterover zakte. Het gif van de adder deed snel zijn werk. Eurydice stierf in zijn armen. Orpheus slaakte een kreet. Iedereen hoorde deze kreet. Het was voorlopig het laatste geluid dat hij voortbracht. En zijn lier gooide hij ver weg. Hij zou nooit meer zingen, nooit meer dansen, nooit meer lachen. Iedereen treurde met Orpheus mee. Ook de goden op de berg Olympus. Ze misten zijn prachtige stem en zijn lierspel. Zijn vader, de god Apollo, zocht hem op. Doe nou jongen, het is al een jaar geleden. Ga weer zingen. Ik ga alleen zingen als ik mijn geliefde echtgenote weer terugkrijg. Apollo dacht na. Eurydice is in de onderwereld. Jij bent de enige die Cerberus kan verslaan. Ga erheen, ga haar halen. Met jouw muziek kan je de harten van Persephone en Hades doen smelten. Nog even aarzelde Orpheus en toen nam hij een besluit. Ik ga haar halen. Orpheus ging naar de ingang van de onderwereld en daalde af. De eerste die hij tegenkwam was Cerberus, de hellehond. Orpheus pakte zijn lier en speelde een slaapliedje. De ogen van het reusachtige dier vielen langzaam dicht. Orpheus stapte over het dier heen en ging verder. In de verte zag hij het zwarte water van de rivier Styx. De veerman Charon kwam naar hem toe. Hou weg, je bent nog een levende ziel, je hebt hier niks te zoeken. Weer speelde Orpheus op zijn lier en weer zong hij. Als betoverd nam Charon hem aan boord. Hij werd naar de paleiszaal van Hades en Persephone gebracht. Wat heeft dit te betekenen? De stem van Hades donderde door de paleiszaal. Ik ben gekomen uit liefde. Mijn vrouw Eurydice is hier. Ik wil haar terug. Kansloos. Laat mij muziek maken. Misschien kan ik u van gedachten doen veranderen. Persephone fluisterde iets in het oor van Hades. Oké. Eén lied. Haal Eurydice. Eurydice zweefde de zaal binnen. Orpheus zong, zo mooi als hij nog nooit gedaan had. Persephone kneep in de hand van Hades. Hades was ontroerd. Je wens wordt ingewilligd. Je vrouw mag vertrekken. Maar op één voorwaarde.
Jij loopt voor haar uit. Maar als je achterom kijkt, dan ben je haar kwijt. En zo gingen ze op pad, door allerlei gangen. In de verte zagen ze zwevende gestalten. Af en toe vroeg Orpheus, ben je er nog, liefste? Ik ben er nog, schat. We zijn er bijna. Ze gingen de laatste gang in. Maar Orpheus hoorde geen voetstappen meer achter zich. Orpheus zag het licht al van de opening van de grot. De zon verwarmde zijn gezicht. Ze waren er. Hij kon zich omdraaien. Maar nee, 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 nee. Orpheus was wel buiten, maar Eurydice nog net niet. Hij liep terug en hij zag Eurydice langzaam verdwijnen. Hun smartelijke kreten waren van verre te horen. Had hij nog maar even gewacht. 2 tellen misschien. Orpheus leefde nog lang en ongelukkig. En toen hij stierf, ging hij ook naar de onderwereld. En werd hij verenigd met zijn geliefde Eurydice. En dankzij de componist Offenbach dansen ze nog elke dag de kankan.